Rayon Noord-Friesland is klaar voor de terugtocht van de Alversterre fietsers. Daar komt Pinkstermanje. Ja, leuk weer. Ja, gewoon een mooie productieve dag. Routes erin zetten, weer een nadenken. Vrijwilligers weer even vrij. Wil iedereen weer verkeersregelaars cursus uitzetten, want ja, dat mag dan ook even gebeuren. En nou ja, de dingetjes van 2-3 alleen even zien wat die doen wat minder. Dat maken we nou even wat beter doen. En die ben er wel en dat is wel goed gaan. Het wie 2 jaar rustiger als eer op Pinkstermanje in Dokkum. Maar na regen komt zonneschijn. Al binnen er voor Manje wel wat twijfels over het waar. De draaiboeken binnen weer up-to-date maken en mannietemomen worden de laatste praktische puntjes op een i-set. Als je onderin natuurlijk, dan mag de draaiboeken weer even niet op aan. Hoofdzakelijk en prettig bij het bestuur. Maar wij als de Rayon zelf weg van, nou, wij hebben eigen draaiboek weg van wat dienen we oors. En we zijn van de helling naar weer naar de markt, naar je situatie. Dus ja, het is voor ons, ik ben even een beetje visje, maar de basis is hetzelfde en dat is goed gaan, dat zit er weer in. De 15.000 fietsers worden in elk geval van harte welkom hier in Dokkum. En on het zin van het Rayonhart en de vrijwilligers zal dat zeker net lezen. Wij zijn altijd super enthousiast. De meeste mensen die mij kennen, ik ben enthousiast en ik ben vast niet enthousiast. We beginnen 4 uur, maar als het tintje mooi opkomt, wat een beetje mij zit. En dan ben je de boel er wat in te zetten, de route wat en het hekjes omdraaien en de marktkleermaatje wat stempelen en... nou ja, op een gegeven moment komen er wat extra vrijwilligers bij en die nodigen wat uit en we gaan een bakje koffie en we hadden gewoon een gigantisch zin aan. Maar aan de andere kant er natuurlijk wel een stukje gezonde spanning van, hoe komt het? Dus het komt goed. Wij gaan van goed uit, absoluut.